Wij hier nu het betere waar van Nederland. We hebben de meeste zinnen en het waait wel stevig trouwens. Ja, en die wind die zal nog altijd nu het oosten en het zuidoosten meekomen. En die is betiden nog wat sterk, maar die houdt hem stadig gewoon wel meer en meer deel. Joen en vannacht. Opklaringsmerk bewolking. En die bewolking krijgt toch wel de oorlog. En daar trok ik hege temperaturen. In het oosten van de provincie en zuidoosten 14 of 15 graden. Op de oren plakken zo'n 17 graden. En dan is het toch wel een milde nacht. En verder de wind matig of zwak, maar in het kust- en watergebied nog altijd vrij krachtig. Komt het uit de oost en zuidoost waai. Morgen hoe dat. Een afwisseling van zinnen, bewolking. En die bewolking is er aardig bij, maar de zinnen uit een trog ik. En dus nog altijd een simmertemperatuur van 23 tot 24 graden. De bouwvakwieken treft het deze weken heel dal. En de wind, ja, die komt weer uit het oosten en het zuidoosten waai. En die is op een ei matig en vrij krachtig. Maar die wind houdt hem morgen midden vrij vlug dal. Dan valt die haast heel dal stil. Hield ik van joentijd en de nacht. En dan hebben we een warme joen met 22, 23 graden. Een warme nacht met 16 graden. Fruitje naar de orendagen. Waasje, tegen warm, 26 of 27 graden. In de nacht stevige tongenbuien. Toonsje en vreedzaam 23 graden, maar op toonsje en protozinnen. Maar het weekend, dan kan die temperatuur wel eens omheen richting 27 of 28 graden. Volop simmerwarmte. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.